Dat is dan jouw favoriete spel? Dat is het spelletje waar we professioneel ons mee bezig gehouden hebben de voorbije jaren. Ja, en, we hebben nog samen in teamverband gespeeld in Counter-Strike. Oké, en ja, mij lijkt dat zo'n spel waar dat eerder jongens mee spelen. Het is zo niet echt iets vrouwelijks zo. Dat klopt, er zijn heel weinig meisjes die gamen. Ik ga niet zeggen dat er geen zijn, want dan krijg ik weer vanavond superveel commentaar van de meisjes die wel spelen. Ja, het is wel een mannensport en dat proberen wij ook een beetje van de baan te krijgen, dat gedacht. Dus. En dan krijg je zo twee van die knappe grieten die opeens in een mannenwereld terechtkomen. Wat geeft dat? Veel slechte reacties. Slechte reacties? Absoluut. Hoezo? Ze geloven er absoluut niet in. Dus denken echt dat je er niets van gaat kunnen en zo. En ze breken je echt eerst af. Ja. Ze zeggen dat je vals speelt. En ook ze denken dat we dat voor de aandacht doen. En, ja. Maar uiteindelijk, als we dat voor de aandacht deden, dan hadden we niet 6 jaar geeky achter ons pc zonder buiten te komen. Ja. Zitten gamen. Dus. Ja, dat is waar. Zeg, niet alle games zijn even vrouwenvriendelijk ook niet. Hè? Ik heb gehoord van een Japans spel, Rapeplay, waarin het de bedoeling is om zoveel mogelijk vrouwen te verkrachten. Ja, dat is echt schandalig, maar het is ook een Japans spel en die mensen... Mensen zijn schandalig. Nee, maar dat is bewezen dat die bevolking het minst seks heeft van over heel de wereld. Dus ze zijn eigenlijk een beetje gefrustreerd. Ja. Ja. Is er iets wat je daartegen kan doen? Dat moet toch ongelooflijk veel reactie uitlokken? Ja, normaal gezien wordt er niet zoveel gespeeld in België, in omstreken. Allee, dat hoop ik toch. Veel kun je er niet aan doen, denk ik. Tenzij dat ze er echt... een verbod te plakken om zulke spelletjes te monteren. Maar ja, of je nu iemand zijn kop afknalt, of van de kop afhakt, of maar, pas op, of een vrouw verkracht, dat is natuurlijk, het zijn allemaal, grote misdaden. Dat is niet hetzelfde, maar ik bedoel, ja, het zijn allemaal gewelddadige games eigenlijk. Ja, dus ik vind, als ze dat ene gaan verbieden, dan gaan ze ook toch problemen krijgen met Counter-Strike of whatever. De replay-spelletje, dat is heel gedetailleerd. Bijvoorbeeld als ze die vrouw verkrachten, dan zie je echt zo tranen in die meisjes in ogen springen. En dat maakt het een beetje ook... Ja, Counter-Strike is ook echt al een oud spel dat niet meer zo gedetailleerd is en dat niet zo gruwelijk is als de meeste spel. Ja, en als je dood bent... Ik ook niet allemaal goedkeurig. En als je dood bent, dan kom je er gewoon weer terug. Ja. Zoals altijd. En in dat andere spelletje, als je verkracht bent, kom je dan ook gewoon terug? Ik ga dat niet spelen. Jullie hebben het niet gespeeld? Nee, zeker niet. Okay, dat is ook niet van plan. Maar het is wel legaal. In Japan al sinds wel, in België weet ik het niet. Ik ook niet. Ik denk het wel, want ik heb er laatst een interview over moeten doen en die zeiden dat dat in België soms gespeeld wordt. Ja, wat vind je van de commentaar die de gamingwereld soms krijgt van het verwijdert jongeren uit de realiteit van het leven? Inderdaad, ja, je zit daar mensen af te knallen in een spel. Veroorzaakt het ook gewelddadige uitbarstingen of explosies? Eerlijk gezegd, oké, als je verliest, maar dat zal bij alle sporten zal dat zo zijn dat je misschien een keer maar iets begint te smijten of zo. Allee, wij dat is zo. Ja, sporters als ze verliezen kunnen ook soms agressief worden. Maar eigenlijk voor mij is gamen gewoon echt een uitlaatklep. En dan voel ik me eigenlijk veel meer op mijn wank. En dat is ook wetenschappelijk bewezen dat je daar niet agressief van wordt. Ja. Zeg maar, je hebt nu ook een nieuwe hobby, hè? Ja, pokeren. Pokeren? Ja. Ook weer een typische mannensport? Nee, het is eigenlijk... Nee? Ja. Er zijn wel veel meer mannen dan vrouwen. Ook omdat vrouwen, denk ik, veel minder op iets competitief willen doen. En daar veel tijd in willen steken. En dat is net dat mij aantrekt. Gewoon, het is weer een spelletje dat je heel strategisch moet denken. Het is geen... Het is niet voor de domme grieten. Laten we het zo zeggen. Nee, eigenlijk gamen en pokeren. Het is een spelletje. Ja, alle twee zijn spelletjes waar je nooit goed genoeg in kunt worden. Mm-hmm. Eigenlijk twee denksporten bijna. Ja, maar je bent er echt wel heel goed in, want je bent naar Monte Carlo mogen gaan. Ja, ik heb me daarvoor gekwalificeerd, dat klopt. Ja, het ladies event, wat houdt dat juist in? Dat zijn alleen meisjes die spelen daar. De meeste zijn heel erg goed. Bijvoorbeeld Vanessa Rousseau, dat is de beste pokerspeelster van de hele wereld. Die deed daar ook aan mee. Er zijn natuurlijk ook veel meisjes die niet echt goed nog pokeren. En dan is dat een kleine stap om met meisjes te gaan pokeren. In plaats van direct aan een tafel vol met angry faces van mannen te gaan zitten. Ja, dat is misschien iets wat dat jou meer aanspreekt, poker? Nee, ik vroeg me af of dat dan ook voor echt geld is. Of is dat... Die toernooien zijn voor echt geld. Heb je al veel verdiend? Nee. Nee? Nee, ik ben nu break-even. Maar je kunt veel verliezen ook. Je kunt... Of is dat in die spelletjes een beetje beveiligd? Dat weet ik niet. It's not Las Vegas. Nee, maar als je zo'n toernooi speelt, dan betaal je gewoon je buy-in. En dan kun je
heel veel winnen, ofwel... Balthazar, live van aan het zwembad met die nieuwe single I'll Stay Here. Maarten en Jinte, jullie mogen gewoon naar de bar komen en mee met ons een cocktail drinken. Heel erg bedankt om te spelen. Veel succes nog op Martrok en op Pukkelpop deze zomer. Ook Kom Buizen, bedankt om langs te komen. 8 oktober, wij kijken er naar uit. Die nieuwe plaat van Zornik. En Camille en Charlotte hebben natuurlijk bewezen dat je als gamingmeisje absoluut geen seut hoeft te zijn en geen bril hoeft te dragen zoals ik. Ik ben er donderdag weer en dan komen Sound of Stereo en de Hixlands. Tot dan, salut!